2 minuten stilte in Damwoudt. Je waard ik het thinking van de gemeente Dantemeniel houden. Ja, ik vind het heel belangrijk om dit gedachtegoed of eigenlijk te herdenken als oud-militair. Zeker voor wat ons gebeurd is in de Tweede Wereldoorlog, maar ook voor al die oorlogen daarna. Dus ik vind het heel belangrijk om dit door te geven aan de jeugd en aan iedereen die het belangrijk vindt om te herdenken. Het heeft voor mij een persoonlijke betekenis. Ja, ik heb 3 keer zelf op uitzending geweest in Bosnië. En ook voor mij is dat een bepaalde manier van herdenken. Ook ik herdenk. Maar het is voor mij heel persoonlijk. Ja, absoluut. Wat je er in die 2 minuten stilte terug heen? Nou, dat denk je aan de situaties die je meemaken had. Politionele acties en die dingen. Dat denk je dan even beter aan met zo'n momentje. Die moeten dit net weer hebben. Het is heel belangrijk dat zoveel jaren dat met al die oorlogen om ons heen. Ja, ik vind het heel bijzonder om met zoveel mensen echt in Damwoudt, als je hoeveel mensen hier komen, om stil te staan bij dat wij in vrijheid leven. En hoe bijzonder dat is. Het lijkt voor u vaak, toch vanzelfsprekend. Als ben tocht ik dat eigenlijk, maar het zien we met alle oorlogen in de wereld. Besef ik hoe bijzonder dat is. En ik ben heel blij dat er heel veel mensen mij dat beseffen.